Goedemorgen. Ik wou het deze ochtend nog eens even snel hebben met jullie over de Sony ZV-1. Sinds kort mijn nieuw favoriete cameraatje. Waarom ben ik daar zo fan van? Eerst en vooral, dat is iets heel compact en heel multifunctioneel. En zij die mij een beetje kennen, multifunctioneel, daar ben ik enorm fan van. Goede videocamera, goede fotocamera, goede snapshotter en goede interconnectiviteit, of connectiviteit beter. Ik weet niet of dat interconnectiviteit zelfs een woord is. Smartphone-verbindingen, wifi, al die zaken, dat werkt heel goed. Dus je kunt eigenlijk on the go heel veel content genereren. Waarom ben ik er zo fan van? 2470 zoomlens, 1.8 op 24 mm en 2.8 op 70 mm geeft altijd nog een mooie scherpte diepte. Waar ben ik nog fan van? Dat is van dit. En vooral van dit, zodat je in lagere en hogere perspectieven kan fotograferen. We weten allemaal dat fotografie over perspectief gaat, onder andere. Dus dat maakt het interessant. Natuurlijk voor het filmen juist hetzelfde. Wat vind ik ook leuk, is dat je heel gemakkelijk je eigen ook kunt filmen. Of een selfie met je kinderen of met je vriendin of op een toffe locatie kunt pakken. Vind ik echt geweldig, dit. Zo, dat gaat terug. Voilà. We sluiten hem terug af. Ja, heel hard fan van. Ik heb er de voorbije dagen wat snapshots mee genomen. Ik zal er zo meteen wat laten zien. Leuke sfeer. Hij doet eigenlijk alles wat ik verwacht van een compacte snapshotter. Iets dat je altijd gewoon in je borstzak kunt steken of in je broekzak en je zet ermee weg en dat stoort niet. En je haalt dat boven, je doet dat open en je bent aan het fotograferen. Dat is voor mij het belangrijkste. Die draagbaarheid, die compactheid en een beetje de snelheid ook. Wat vind ik nog een belangrijk voordeel? Dat is een snelle focus en verschillende autofocus mogelijkheden. Je hebt face tracking, je hebt face priority, je hebt eye tracking. Dat zijn allemaal geweldige dingen als je fotografeert of filmt vooral, waarin dat je je scherpte altijd spot on hebt. Helaas kan ik er deze vlog niet mee opnemen. Ik heb er ook maar één, dus ik ben dat nu even met een andere Sony aan het opnemen, een 6500. Dat is ook nog altijd een fantastisch goed toestel, met verwisselbare lenzen. Dit heeft geen verwisselbare lenzen, maar moet zeker niet onderdoen binnen zijn categorie. Wat zijn de zaken waar ik een beetje minder tevreden over ben? Ook dit. Dat maakt het een beetje breder natuurlijk, hè? En een beetje onhandiger om mee te werken. Ik werk graag eigenlijk vanuit één standpunt met de hand zo. En ik kan het schermpje niet, gelijk dat je bij de andere Sony's, de voorgangers, welkom, zo kon houden. Dat je eigenlijk vanuit één hand zo, nu moet je echt, zo. En dan, ja, je ziet, ik moet al meerdere handelingen doen om dat vast te houden. Natuurlijk, dat is een klein beetje moeilijk te doen, maar het is een voordeel en een nadeel. Wat vind ik zeker niet goed, is het batterijgegeven. Ik heb daar vorige week een vlog mee opgenomen en die batterij was er op een half uur door. Dus ik heb al snel niet één, maar 2 extra batterijen aangeschaft. En ik heb natuurlijk ook wel geleerd om nu, als ik thuis zit, om een power source aan te sluiten, zodat hem gewoon niet uitvalt. Ja, dat is het eigenlijk zo'n beetje. Tot nu toe qua nadelen. Een heel leuk aspect is de handvat. Ik ga het er even op zetten. Dat noemt dan met een term die dat ik niet zo mooi vind. Dat heb ik al eens gezegd. Voilà, dat gaat er vlotjes op. De vlogkit. Hè. De vlogkit is eigenlijk wel andersom. Zo. En dan gaan wij dat even omdraaien hier. Kunnen we dat zo omdraaien? Ja, voilà. Kijk. Dit is de vlogkit. Hè. Zo. En heel de wereld kan ons zien. En we kunnen dat filmen.
Ja, zo. Dat is het gemakkelijke. Je hebt hier bedieningsknoppen, hier inzoomen, uitzoomen, een foto trekken, custom function dat je kan toewijzen, lokken, dat je niks per ongeluk doet en natuurlijk starten en stoppen van het opnemen. Ja, geweldig. Ook qua stabilisatie geeft het natuurlijk heel wat meer mogelijkheden. Hè. Je kunt wat schokken opvangen, plus je kunt ook al eens wat gemakkelijker wat camera- en bewegingseffectjes doen. Hè. Dus, en ik ga het nog even dichtdraaien. Voilà, zo. Heel gemakkelijk ook op statiefje neer te zetten. Dat gaat je nu niet kunnen zien, maar als statief is dat ook perfect. Dus, nou, dan even zetten. Voilà. Super tevreden van, super compact en mooi toestel. Een aantal tips bij het gebruik. Eén, voor het opnemen van video's, zet uw temperature off. Moet je niet op standaard, maar op high zetten. Je zal dat wel zien in het menu. Waarom? Anders stopt hij na 5 minuten mee opnemen. En dat probleem had ik ook bij mijn vorig filmpje. Om de 5 minuten stopte die mee opnemen. Moest ik terug op record drukken, zodat het terug zou opstarten. Ik heb even gegoogeld en dat probleem zat dus met een auto shut-off security bij de temperatuur. Je moet die dus op high zetten. Een ander belangrijk item dat ik toch heb gedaan is de focus touch. Dus je hebt hier een touchscreen op. Als je camera opstart, staat die een touchscreen aan en waar dat je drukt, daar gaat hem op focussen of gaat hem op scherp stellen. Nu, als je in de rapte bezig bent, je bent van alles aan het doen. Ik heb in het begin een fout gemaakt door dat aan te laten staan, dat ik per ongeluk op mijn schermpje drukte en dat de focus eigenlijk volledig naast de kwestie zat. Ik heb dat direct afgezet, daarmee is dat probleem ook opgelost. En dan in het begin, ik weet niet of dat nu nog het geval is, ik had in het begin daar precies meer problemen mee, of ik heb iets aan de instellingen veranderd, maar je kan effectief instellen dat vanaf dat je de camera open doet, ik ga hem dan even dicht doen, dat je de camera open doet, dat heb ik nu zo gedaan, dat hij ook opstart. Hij start nu ook snel op en afsluiten doet hem ook snel. Daarvoor had ik, als ik het scherm dicht deed, duurde het soms tot 30 seconden eer dat de lens ook terug naar binnen ging. Dat was voor mij veel te lang. Ik heb dan wat in de instellingen zitten rondsnuffelen en blijkbaar kan je die tijd verhogen. Dus bij deze is dat ook opgelost. Voilà. Zeer, zeer, zeer tevreden van. Multifunctioneel, multi-inzetbaar. En eigenlijk heb je met één camera een foto- en video-toolkit bij de hand. Voor mij is dat zeer belangrijk, dat compacte. Wij doen heel veel zaken met het gezin, wandelen, kamperen en al die zaken. En als ik dan één toestel bij heb dat meerdere dingen kan, dan ben ik zeer tevreden. Ik ga in een latere video nog eens wat uitleg geven over wat er in mijn Essential Travel Kit zit. Die zit daar zeker in. En afhankelijk waar dat ik naartoe ga en voor hoe lang komen daar nog een aantal elementen bij. Maar om terug te komen op deze hier. Zeer tevreden. Ontzettend tevreden. Heel veel mogelijkheden die jullie samen met mij mee gaan ontdekken. Tot later.